Welkom op de brandweerschool. Onze brandweermannen zijn volop aan het oefenen om later een echte brandweerman te worden. Maar daarvoor moeten ze eerst een aantal proeven doen. Een brandweerman moet goed kunnen springen. En daarom moeten onze brandweermannen als eerste proef laten zien of ze wel over een brandweerslang kunnen springen. Laat maar eens zien wat jullie kunnen. Dat hebben jullie knap gedaan, zeg. Ga maar allemaal op de bank zitten en dan leg ik de tweede proef. Een brandweerman moet ook heel goed zijn evenwicht kunnen houden. En daarna wil ik eens graag zien of jullie wel op één been kunnen staan. Wie kan er op één been gaan staan? Wat een evenwicht hebben jullie allemaal. Dat komt wel in orde. Als derde proef mogen jullie hier eerst bij de brandweer een hele lange treinvogel maken, want brandweermannen moeten soms over het dak lopen. En om een brand te blussen, moet dat wel lukken. Kom maar eens hier staan en dan zullen we eens zien of jullie over een bank kunnen staan. Dat zal op een echt dak ook wel lukken. Maar zouden jullie wel snel genoeg kunnen lopen om een brand te blussen? Laat eens zien hoe snel jullie kunnen lopen. Wauw, zo snel heb ik nog niemand zien lopen. Hebben ze dat niet allemaal goed gedaan? Hoor. Als laatste moeten ze nog even een liedje zingen en een dansje doen. Ga jullie helm maar halen en ga maar voor de bank staan. Spuit het vuur nu maar snel uit. 1, 2, 3, 4, van de brand is hier. Nu zijn onze brandweermannen helemaal klaar om een echte brand te blussen. Geef ze nog een groot applaus.